samen vind je wel een weg. Ja. Jan Verlinde, jij bent hier predikant in Axel en jij bent de afgelopen 2 dagen hier op school aanwezig geweest. Hoe was dat? Afschuwelijk. Enorm ingrijpend. Het moment dat ik het hoorde en dat ik erbij werd gevraagd. Ja, en dan helemaal ja, stap voor stap met elkaar meeleven. En zeker als je dan van ooggetuigen of mensen die erdoor zijn getroffen, dan is eigenlijk volgens mij het woord hartverscheurend. En ja, zo ervaar ik dat en ervaren we dat. En ja, zo. Ik heb heel veel rouw te maken, alleen heel vaak mensen die op het einde van hun leven zijn en of die ergens naartoe kunnen leven als je door middel van ziekte, en dat is ook allemaal heel erg. Alleen hier zo mensen die bedoeld zijn voor het leven, die nog heel hun leven moeten gaan beginnen, groep achters. En die dan in de knop van hun leven worden gebroken en dat is gewoon wreed. Ja. Als schooldominee heb ik alle kinderen een paar weken geleden nog in de kerk gehad. Dus iedereen heeft op zijn of haar manier een linkje. En dat is dan ook wel weer mooi dat we dat moment nog hadden. En dat je ook vanuit de relatie wat nu present kan zijn. En dat vind ik kostbaar. En dat ik er ook present mag zijn. Dus dat is ook altijd ja, iets bijzonders als mensen je dat toevertrouwen. Ja, ja, het verdriet gaat ook door mij heen. En van daaruit ben ik ook nabij met die mensen. Dus ja, niemand is hierop voorbereid. En ja, ik denk al in het bijzonder aan ouders, aan broers en zussen, aan partners. Ja, ja, dit is gewoon ja, gruwelijk. En we zijn allemaal uit het veld geslagen en niemand weet eigenlijk ook hoe nu te reageren. En vanuit heel het land trouwens, enorm veel medeleven is er. Dat is het geluid hier op school, maar ook privé, dat van het hele land mensen mee voelen, mee bidden. Dat is heel troostrijk.